Vastelavond samen. Het is moeilijk om die bakkers binnen te komen, maar ze kregen me niet boete gesloten. In ieder geval niet de winst van de prins. We gaan op zoek naar de nieuwe bakkers 2016. Hier hangt de sjaal, de spiegel staat klaar. We zijn in het richtige huis binnengedrongen. We gaan eens kijken wie het werd. Ja, goeie. Voorzitter, we zijn achterom binnengekomen. Als je het zeur om niet opmaakt, kom maar voor achterom. Dat doet Sinterklaas ook altijd te verreksen bij je. Nee, dat komt door de showdag. Ja, maar ja. En zie je de haardbrand. En dat wil door de show. Klein mich dan Zuidroet wie Zwarte Piet. Je zit er helemaal klaar voor de nieuwe Vastelavond 2016. Ik heb net naar de kapper meer geweest. Ik denk nog of ik geen pruik te kopen bij Marjan. Scheelt me een paar centen. Dan kan ik een lekker glasje beer verkopen. En ik ben er klaar voor. Ik heb gehoord dat de nieuwe bakkers onder stroom staat, klopt dat? Dat klopt. Dat klopt. Dat is verschrikkelijk. Daar heeft er ook al die krollen van. Hè. Veel? Ja, als ze de vingers in het stopcontact steekt. Wat mensen wat dan gebeurt. De moest op tijd terugtrekken. Want anders geet ik het lemken uit. De bakkersclub. Ja. Wie zoeken die eigenlijk in de nieuwe bakkers? Wie heet dat allemaal? Verkieken onder ieder metje. Achter iedere jas. Verkieken links, verkieken rechts, verkieken omhoog. Maar meestal moest je hem leeg kijken en dan ligt er wel ergens zijn. Hè. Dus hebben ze weer gevonden? We hebben hem gevonden. Het gaat moeite gekost. Maar goeie taak zeg. Waar de bakkers. Bij hem zit die allemaal? Ja, dat weet ik zelf niet. Dat heb ik dat ik niet weet met wie binnen zit. Ja, maar ik zie, normaal zitten niet 3 mensen binnen, of 4, max. Ja, Max. En nu een hele hoop dames erbij. Heb ik een dansschade gekregen of zo? Nee. Kijk, voor het koffer LVK hebben we gezegd van de kerel dat is zo'n zingt, maar daar hebben ze een damespasjes bij nodig. Dat moet frisse dames zijn die een beetje kunnen springen. En doen. En ja, dat hebben ze allemaal ingeleerd. Dus ja, dat hele gij heb ik nu hier. Voordat we die naar het cover LVK sturen, gaan die oefenen. Mogen ik dat heel even zien dan? Ik wil een oplossing. Ja, nee. Ik wil een oplossing. Vandaag werd het goed aangepakt, alles aan de kant. Vandaag werd het hier heter dan op een zonnig strand. De beat werd door de club geklopt, doet de meute op. Kijk is toch alleen, de niet met ons met uit. Schub moet gauw geen genade, bakkersplezier. Gewoon hoe Christmas doorgaan, hier in een rechterie. Vandaag is geen dag te sterven, hier laat jij het best. Minstens zijn hoe met die hitte op die superhit. Aan de handjes het eigenlijk wie van de 3? Ik zie die 3 man staan. We hebben de bakkers. Hebben ze wel eens goed naar dit spelletje gekeken? Ja, wie geeft dat? Als je op televisie komt, dan moet je altijd zorgen voor reserves. Ja. We hebben hier 4 reservebakkers. Ja. De echte moet nog komen. Dat hebben we in de kelder. In de kelder? Nee, dat is al hier. Weer als meneer van de Gek. Ja. Ook nog eens verzekerd. 3 reserves. Ja, 3 reserves. We hebben de eerste reserve. Kijk, Tweede reserve. tegen zie je. Derde reserve. Tegen zie je. Ja, dan is het niet meer moeilijk. Oh. Dan weet ik ook waarom dat de bakkers onder stroom staat. Vastelavond samen. Het gaat zo beginnen, hè? Ja, nog even zijn, maar dan moet het goed komen. En dan hoor ze dat ze bakkers weer zijn. Wie vult dat? Ja, geweldig. Altijd al geweld. Altijd een droomje van mij geweest. Dus het wordt eigenlijk het enige wat ik nog graag zou willen in de Vastelavond. En dan is het bakkers weer. En dat gaat nu gebeuren. Wil je zich even voorstellen, de kijkers van TVL hebben kinderen wel, maar dat speelt verder geen rol.
Ja, Robert ook. Ja, geboren en getogen, of ja, geboren in Edermung, maar wel redelijk snel naar Remung Vroes. En altijd woonachtig geweest op Kitsensberg. Nu op vandaag op Vonderen in het Hoofdgangersziek. Voor de rest 40 jaar werkzaam bij Elektro van Montfort. Waarschijnlijk ook wel bekend bij TV11, dus dat zal wel weer. En ja, voor de rest gewoon voor gewoon als Bacchus Robert 1 dit jaar doorleven. Nou, dan zit ik een hele hoop adjudant die rondspringen. Ja, dat klopt, dat klopt. We hebben een hele echte vriendengroep. En we hebben ons vorig jaar genoemd zelf als VWE. Dat is een gigantisch verhaal, dat doet gaan liggen. Dat ga je nog niet doen. Maar we gaan met z'n allen door dik en dun. Dat is eigenlijk de hele club wat hier zit. En ja, op het moment dat ze dan gevraagd werd als Bacchus, ja, dan moest ze gaan nadenken van wij meer mijn adjudanten. Nou goed. Ik word adjudant van Jeroen 1 van de Kindzuilen in 2014. Dus ja, goed, samen met Benny en met Maarten. Dus dat wordt heel snel gedaan. Ik denk, ja, ik wil toch Ger eigenlijk die hele club erbij betrekken. Ik denk, vraag die andere 2 keer ook erbij. Hartstikke gezellig, de hele club bijeen. Dus dit werd gewoon één groot spektakel. Ja, dan zoek je net de nieuwe dansmarietjes van de Bakkers. Ja, die heb ik ook gezien. Dat wordt de eerste keer dat ik de dans hoor, dus dat wordt best leuk. Maar dat gaan we vaker doen. Ik zoog er onder koninklijk gezelschap in zitten. Of heb ik het dan mis? Zoek een of andere koningin van Azerooi. Ja, die is toch wel prinses geweest. En die is een keer koningin geweest bij de muziek of zo. Ja, zo gaat waar ze het allemaal. Ik ken die redelijk goed, moet ik zeggen. Ja, dat dacht ik al, Maar alles sluit af met een spreuk en dat het Bakkers natuurlijk ook. Ja, zeker, het Bakkers en de spreuk. Ja. Dat is het jaar gewoon oplosfeesten. Oplosbeesten, Bakkersfeest. Oh, we hebben het protocol van vanmiddag. De uren komen niet naar binnen, het werd de donderbul. Een nieuwe vorst naar binnen en zal ik installeren de nieuwe, dat komt niet meer bij ons. Waarom weet ik niet. Kut, nu. Het protocol is voor heel simpel. U komt binnen, vorst, worst, Dirk het woord. Woordspeling. En ja goed, dan is het kunnen gebeuren. Stefan, prins van de Nuel, voor ons gewoon Stefan Cox, die zal zich onthullen, doet masker af, dan bij Stoenebeurt en dus eerst een adjudante, dan komt het kelk gebeuren en dan is het halve liter, voorbereid. Geen probleem. Stefan kinderweg het wel, hè? Stefan kriegen Voor ons best, hè? Ah, dus het zal leuk worden. En dan is het, als je het neemt van de jongen, die moeten verder en dan medailles omhangen, doet eerst bij de ulen en dan zijn die ook klaar. En is dat een definitieve afzet van de uur? Het belangrijkste van het protocol is appetit en de buis. Dat bedoel ik. Dus de rest en de rest is kunnen. Kom maar goed. Ik wil een oplosfeest. Ja, de Bakkersfeest. Ik wil een oplosfeest. Weer met de feesten. Vandaag werd dit goed aangepakt. Ik wil een oplosfeest. Het is wel moeilijk, Wim, wat ze met ze maken, jong. Ja, even. Oh, wacht. Moet ze wel als met vingers hebben, Ik heb wel gehoord, ze mogen niet koken, maar wel warm werden. En dat heb ik altijd. En die heeft de kookworstjes of knakworstjes, wat heet dat eigenlijk? Dit zijn de knakworstjes. Oh, dit- Nee, kookworstjes die moeten weer koken, weet je wel. Doe eens dat. Knakworstjes die moeten knakken. Ja. Kookworstjes die moeten koken. Oh, zo. Knakken zo. Dit zijn knakworstjes. Wacht even kijken. Ja, dit zijn knakworstjes. Dan kunnen we nog gaan drinken. toch? Mensen, even tussendoor. Ik heb net van onze voorzitter een bericht gekregen dat het geluid is uitgevallen bij Le Journal. Oh nee. Het wordt ingehuurd en ja, dat kan gebeuren. Voorlopig moeten we even het uitroepen tot 4 uur even uitstellen. Het kan zijn dat de uren dan weg zijn.
Maar misschien zullen een andere vereniging dat invullen voor u. Eén ding in de muus. Maar ik wil net dat het bakkers uitroepen bij de vetjes is. Wim heb je nog kerstwapen? Maar een piepje! Wim heb ze nog kerstwapen betaald, joh. Wat moet komen? Loeser, ik denk dat alles voor de helft van het geld gaat. En ja, dan spelen ze ook maar de helft, hè. Dus iets later. Het is iets later. Loester, bakkers. Om de tijd te doden. Ja, maar De muziek is stilgegaan. Cover, bakkersjoelen. De weet je wel, het is niet gewoon een spelke. Het is een serieus speel. Zo. Heerlijk, maar doen we het allemaal tegelijk. Laat gaan. allemaal tegelijk. Ik ga met 111 punten! Vastgelopen samen vanaf het Stationsplein. Ik huur het geluid duidend in Le Journal. Dus verkennen met alle rust. De nieuwe bakkers laten komen 2016. Kom, gaat met kijken. Daarachter komt eraan de nieuwe bakkers 2016. Die de vastgelopen in Remun gaat voorgaan. Basel Club is voor mensen die goed voor alcohol. De mensen dat voor carnaval beginning. De best of de beste bakkers. I'm coming. Loek normaal gesproken, er zijn 3 man hier op de buurt. Bakkers en 2 uit Snaltenbaan. Ja. Oh, wie heeft dus buurtvullend? We gaan beginnen. 4, 4, 3, 2, 1.